Het Clara-festival, dan denkt u aan de maand maart. U denkt aan klassieke muziek, aan Brussel, maar ook Antwerpen en Brugge. Grote symfonische orkesten. U denkt aan muziektheater, unieke projecten, aan prachtige locaties, aan dans, aan live concerten die te beluisteren zijn op Clara. En u denkt aan een thema. Wat zeg ik? Een maatschappelijk relevant thema. En dat is dit jaar. Alles wieder goed. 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 Dat is positief denken, beter denken, anders denken, durven denken, de zoektocht naar een betere, hoopvolle wereld. Zoals Gustav Mahler het laat zingen in een van zijn liederen. Alles wieder gut. Het verlangen naar een betere wereld. En dat verlangen, dat hoor je in de muziek van Antonin de Ludwig van Beethoven, Gustav Mahler. Of de verbeeldingskracht hoor je bij bijvoorbeeld Claude Debussy of Scriabin of Shostakovich. Of het anders durven denken, dat hoor je ook bij Stockhausen of bij nieuwe hedendaagse creaties. Al die dingen samen, dat hoor je... Op het Clara festival. Alles wieder goed met op zondag 25 maart een concert met als titel Alles wieder goed met bariton Florian Busch en de muzikanten van het Oostenrijks blazersensemble Franouille. Want zij brengen op en top romantische liederen. Gustav Mahler, Robert Schumann, Frans Schubert, Johannes Brahms. Maar die romantische liederen. Die worden aangepast door Franouille en Florian Bush. Ze worden versmeld met invloeden uit de popmuziek, jazzmuziek, klezmermuziek En ja, waarover gaan romantische liederen? Vaak over een verlies, over het proces van verval, over ja, precies een kaars die helemaal smelt. Dat gevoel heb je van binnen. Wel, de muziek moet die kaars recht houden. De muziek die avond vormt een soort van tegengif voor de thematiek. En dat wordt ook versterkt door de video van Jonas Daalberg. Kortom, romantische liederen van toen met de magie van vandaag. Wanneer is dat? Op zondag 25 maart om 5 uur in Bozar in de Henri de Buffzaal op het Clara Festival. Het concert heet Alles Wieder Goed. En het Clara Festival staat ook dit jaar in het teken van Alles Wieder Goed. <middels>